Vandaag een mini masterclass met 5 tips zodat jij in no time de Big Green Egg onder de knie hebt. Welkom bij een extra aflevering van Ralph's Barbecue Tube. Elke eerste zondag van de maand maak ik een fantastisch gerecht op de Big Green Egg. Stel, je hebt je eerste Big Green Egg gekocht en dan hoe nu verder? Hoe begin je? Hoe ga je te werk? Waar moet ik op letten? Nou ja, dat soort dingen ga ik eventjes met jullie behandelen. Eigenlijk doe ik niks anders al jarenlang. Ik ben 11 jaar chef geweest voor Big Green Egg Europe. En ook in mijn eigen zaak vertel ik dit gewoon dagelijks aan klanten. Hoe je dus zo'n ding het beste kan gebruiken. Dus ik denk, ik ga het een klein beetje bundelen in minimaal 5 tips waar je op moet letten. Dus, waar moeten we op letten? Op de eerste plaats moeten we zorgen dat we met goed houtskool werken. He, een goede basis is het halve werk. Wat is goed houtskool? Hoor je ook al overal. Moeten we per se Big Green Egg houtskool gebruiken? Nee, dat hoeft helemaal niet. Maar probeer wel een hele goede kwaliteit houtskool te krijgen. Wat is goede kwaliteit? Dat is moeilijk. Want ondertussen staat op elke zak houtskool staat restaurantkwaliteit. Zegt niks. Probeer mooie grote sortering te krijgen. Dus eigenlijk vanaf 4, 5, 6 centimeter. Dat werkt fantastisch op een Big Green Egg. Tot nou ja, dit soort stukken. Je moet je namelijk voorstellen, een Big Green Egg vraagt maar heel weinig zuurstof, maar die moet hij wel kunnen krijgen. Hij heeft een paar van die luchtgaatjes en die moeten eigenlijk zoveel mogelijk vrij blijven, zodat de zuurstof overal doorheen kan. Zouden wij houtskool gebruiken van die kleine stukjes, de zuurstof kan niet circuleren, is niks waard. Dus probeer een mooie grote sortering te nemen van een mooie hardhoutsoort. Hoe harder de houtsoort, hoe langer die brandt, hoe hoger de temperatuur kan worden en hoe minder as dat produceert. As is natuurlijk ook niet onze vriend, gaat ook weer tussen die luchttoevoergaatjes zitten en blokkeert enorm in temperatuur. Het haalt de infraroodstraling weg en het kan wel honderden graden isoleren in temperatuur. Dus hoe harder de houtsoort, hoe minder asproductie, hoe meer wij in controle zijn van de temperatuurregeling. Het mooie van goed houtskool is, kun je waarschijnlijk een aantal keren gebruiken. Een tweede, een derde, soms wel een vijfde of een zesde keer op een Big Green Egg. Omdat hij maar zo weinig, hij brandt zo efficiënt. Moet je voorstellen, op een gegeven moment worden die grote kooltjes, die worden wat kleiner, die worden wat poreus. Er gaat ook wat energie uit. En die komen dan uiteindelijk onderin. Sommige mensen hebben zo'n basket en zijn een beetje aan het schudden. En wat gebeurt er dan? Dan gaan juist de kleine stukjes gaan onderin zitten en de grote stukken komen erboven. Je zou zeggen dat het andersom was, grote zware stukken naar beneden. Het is precies zoals ik het zeg. Dus de kleine stukjes gaan er onderin zitten. Dat is eigenlijk niet zo fijn. Dus als je vaker met je houtskool gaat werken en je hebt wat kleine stukjes, haal die er dan eventjes uit. Pak gewoon eens een bak van IKEA. Leg de grote stukken of eventueel het bijvullen onderop en dan de kleine gebruikte stukjes bovenop. Dan kan die zuurstof alle kanten op en dan zijn wij in controle. Dan het aansteken van de Big Green Egg. Ik heb daar overigens al meerdere video's van gemaakt. Die zal ik eventjes in de informatiekaart hier zetten als je dan hierop klikt. En anders in de omschrijving hier onderin de video. Dan zet ik ook nog eventjes het linkje naar die korte video's. Ik gebruik namelijk altijd 3 aanmaakblokjes. En als ik zeg, ik gebruik namelijk altijd, ik gebruik ook echt altijd 3 aanmaakblokjes. Of ik nou een hele hoge temperatuur wil hebben, voor het maken van pizza's bijvoorbeeld, of low and slow. Nou weet ik, nou bestaan er een hele hoop boeken en er zijn heel veel cursussen en die doen het met 1 aanmaakblokje in het midden voor een lage temperatuur. Voor heel veel mensen werkt dat. Zou best, voor mij werkt dat dus veel minder en ik zal je uitleggen waarom. Je moet je voorstellen, een lage temperatuur, tuurlijk 1 aanmaakblokje, lage temperatuur, zijn maar een paar kooltjes die daar aangestoken door worden. He? Kun je net zo goed een vaccinelletje in het midden zetten, heb je ook een lage temperatuur. Dus dat begrijp ik nog. Maar waar ik altijd last van heb, als ik met 1 aanmaakblokje werk, dat na een uurtje, anderhalf, soms 2, dan moet ik eigenlijk beginnen met knijpen van mijn zuurstof. Want die cirkel om dat ene aanmaakblokje wordt steeds groter. Dus er gaan steeds meer kolen daaromheen gaan gloeien. En dus vanaf dat moment ben ik steeds aan het knijpen. Nogmaals, hoe ik het fijnste vind, 3 aanmaakblokjes. Ik leg ze in een driehoek. We beginnen dus met 3 kleine vuurhaartjes, onze 3 aanmaakblokjes. We laten het deksel openstaan, onder het schuifje helemaal open. En dan zul je zien dat met een minuut of 10, 11, 12, die gaan naar elkaar toe. Dus die 3 vuurhaartjes wordt eigenlijk 1 vuurhaart. Dan kun jij zien, je kunt het zelfs timen, hoe heet jouw barbecue is. En dat is
eigenlijk altijd hetzelfde als je de gelijke hoeveelheid houtskool gebruikt elke keer. Dus je kunt dat timen. Hey, als ik na 12 minuutjes mijn deksel sluit, is mijn big eigenlijk 90 graden. Maar je kunt het ook visueel bekijken. Van nu is het zo'n vuurhaard die brandt. Als ik nou mijn deksel sluit, is het 90 graden. Dus dat kan ook gewoon met ervaring puur visueel. Nou, hoe langer dus je deksel open laat staan en je schuifje, hoe groter die vuurbal wordt en hoe sneller dat gaat. Dus het verschil tussen 8 en 9 minuten je deksel open zetten is lang niet zo groot. Het verschil tussen 13 en 14 minuten je deksel open laat staan. Dat gaat op een gegeven moment steeds en steeds sneller. En het voordeel dus van die drie aanmaakblokjes, dat betekent dus als wij, we gaan eerst een hoop kooltjes warm maken. Dan gaan we het deksel sluiten. We gaan eventueel onze zuurstof knijpen. En die kooltjes die stoppen met gloeien. En een kooltje hoeft maar een randje gloed te hebben. Blijft nog steeds heet. Als we daarna besluiten na een half uur, oké, nu wil ik eventjes van 70 graden naar 300 graden. Dan is dat met 2 minuutjes is die zo heet. Als je met 1 aanmaakblokje zou beginnen, dan moet je echt wachten tot alles gaat gloeien. Want als hij eerst gloeit, haal je hem terug, geeft hem weer zuurstof, gaat hij weer hoog. En een kooltje dat nooit vuur heeft gehad, nou, dan kun je de deksel open laten staan wat je wil, dat gaat natuurlijk nooit warm worden. Er zit geen vuur in. Vandaar mijn tip. Doe ermee wat je wil. Ja, en dan hebben wij uiteindelijk ons deksel gesloten na het aansteken. En dan willen wij natuurlijk gaan kijken hoe heet willen we onze barbecue hebben. Stel, jouw richttemperatuur is 200 graden. We hebben het deksel gesloten. We zullen hem onder een beetje knijpen, de ventilatie. En deze gaan we ook, nou, laten we zeggen, nou, 2 centimeter openzetten. En we kijken wat er gebeurt op de teller. Dan moeten we eigenlijk afgaan van de snelheid waar dat pijltje naar die 200 graden gaat. Dus gaat hij heel snel ernaartoe, dan zal hij waarschijnlijk ook heel snel er overheen gaan. Want hij gaat nooit heel snel toink en blijft op 200 graden staan. Als hij langzaam blijft stijgen, echt langzaam, dan, en hij gaat iets over die 200 graden heen, dan blijft hij dus langzaam eroverheen gaan, dan weet je dat je kleine stukjes moet knijpen. En dat doe je dan 9 van de 10 keer met de bovenste schuif hier. En dat is eigenlijk het idee. Gaat hij er langzaam naartoe, maar haalt hij die 200 graden niet, maar nog steeds langzaam naartoe, dan weet je dat je kleine stukjes open moet zetten. Snap je hem? Snap je hem nog? Ja, en nou komt het voor de mensen die echt de eerste keer zo'n ding aansteken. De backdraft. Wat is een backdraft? Een backdraft is eigenlijk een hele grote vuurbal. Er is ook een film van. Ik heb het ook geleerd van een brandweerman. Die zeggen als ze in een brandend huis komen en ze zien onder de drempel door allemaal pufjes rook. Zo pof, pof, pof. Dan weten ze als ze daar de bijl in die deur zouden zetten. Nou, dan ontploft de boel, zeg maar. Hè. Dan komt er zuurstof bij die gassen. En dat, nou ja, dan heb je één grote paarse vuurbal en je wordt gewoon weggeblazen als het ware. Dat doet een Big Green Egg ook. Op het moment dat je hem namelijk aan hebt gestoken, dan heb jij 3 dingen wat vuur nodig heeft. Hitte, brandstof en zuurstof. Maar op het moment dat wij hem dus gaan sluiten, ook al gaan we een beetje knijpen, dan halen we eigenlijk de zuurstof weg. We hebben nog steeds hitte, we hebben nog steeds die brandstof, maar veel minder zuurstof. Dus dat zet zich om in gassen. Als we dan in één keer ons deksel openen, woem! Dan staan wij met z'n allen in een hele grote paarse vuurbol. Doet geen zeer, maar je schrik je kapot. En als je wat ruikt, dan zouden het wel eens je wenkbrauwtjes kunnen zijn. Ik weet dat veel mensen het meegemaakt hebben. En vaak doe je dat maar 1 keer. Dus hoe voorkom je dat nou? Sowieso, zorg dat hij niet helemaal bloed en bloed heet is, je Big Green Egg na het aansteken. En ga hem dan niet meteen knijpen. Als je dat doet, dat kan, maar dan moet je echt eventjes 10, 20 minuutjes na 10 kwartiertje wachten. Voordat je het deksel opent. En als je hem dan opent, voorzichtig openen. Dus dat betekent een boertje laten. Burping noemen ze dat in Amerika. Zo'n stukje open. Dan kan de zuurstof bij die gassen komen. En dan zie je als het ware dan hoor je ook zo woef. Een soort van boertje. Die backdraft die ontstaat dan onder het deksel. In het ergste geval komt er nog een klein beetje vuur zo hier langs je hand op. En ja, dat is het. Ik bedoel, het zit niet in je gezicht. En dan daarna kun je hem gewoon rustig openen. Sowieso, je kunt ook zien, als hij brandt, als je gewoon vlammen hebt, gewoon vuur, letterlijk vuur, dan kun je hem gewoon gerust openen, want dan weet je dat er zuurstof is. Maar als je weet dat hij heet is en je ziet geen vlammetje, dan pas maar op. En zo'n pufje onder, bij het onderste schuifje, als je daar van die pufjes ziet, het verhaal van het drempeltje, net, van de brandweermannen, knijpen, laat maar eventjes 10 minuutjes gewoon zijn ding doen. En dan is waarschijnlijk is hij eraan gewend en dan kun je hem gewoon veilig openmaken. De backdraft. Goed,
En nou koken we voor de eerste keer op onze Big Green Egg. Ik kan me voorstellen dat je een paar leuke techniekjes wil doen op die ene dag. Je wil bijvoorbeeld een visje roken, kan ik me voorstellen. En je wil, ik noem wat op, een pizzatje bakken. Je kunt bijna niet verder uit elkaar qua temperatuur. Een visje roken is natuurlijk het mooiste. Nou ja, in het geval van een zalmpje doe ik dat op 68 graden. Maar laten we zeggen tussen de 70 en de 90 graden. En de pizza bakken, nou dat kan 275, 300 graden. Indirect zijn. Indirect wil zeggen met hitteschil ertussen. Dus dat zijn enorme temperatuurverschillen. Zorg in ieder geval dat je met de techniek begint met het laagste temperatuur. Dus stel dat je van tevoren een pizzatje wil hebben en daarna een zalmpje. Begin dan toch maar eventjes met dat zalmpje. Wat zullen we zeggen, van 70 graden naar 300 graden, dat duurt ongeveer 3 minuten. Maar van 300 graden terug naar 70 graden, dan kunnen wij eventjes op en neer naar Luxemburg. Hè? Dus van laag naar hoog, beter dan van hoog naar laag. Want hij blijft zo ontzettend lang zijn warmte vasthouden en dat is gewoon lastig. Uitzondering als je gebruik maakt van restwarmte. Dus jouw Big Green Egg kan hartstikke mooi heet zijn, na een mooie paar uur koken, lekker barbecuen. Dan blijft hij nog heel erg lang op temperatuur. Restaurants bijvoorbeeld, die gaan daar slow cooking in doen. Gewoon is het restaurant eigenlijk al gesloten. En laat maar dingetjes gewoon lekker langzaam garen. Puur op restwarmte. Ik heb een videootje gemaakt van mooi zalmpje. Tandoor heb ik gebruikt. Kijk maar eens, hier heb ik nog maar een heel klein beetje houtskool over. Eigenlijk de moeite niet waard, gloeit nauwelijks meer. Maar het keramiek is bokkenheet. Dus ik zet hier een grote spies in met zalm. Eigenlijk zonder vuur. Er zit nog een uitje onderin om de onderkant nog een klein beetje te beschermen. En dat gaat fantastisch. Dat gaat echt super, super mooi. Oh ja, en een dikke tip ook nog, want die zalm is lekker maken, zou ik zeggen. Ja, en het mooie is van zo'n apparaat, hè, je koopt geen barbecue, je koopt een kooktoestel. Een alleskunner. Rookoven, we hebben een pizzaoven op extreem hoge temperaturen. We hebben een barbecue, we hebben een slowcooker. Al die dingen doet hij fantastisch en blijft urenlang op de graad nauwkeurig. Ja, ik ga ook eens een keer in een volgende video ga ik de inzetstukken behandelen. Dus wanneer heb je een convector nodig, wanneer heb je halve convectorstenen nodig of halve baking stones, halve roosters, halve gietijzerroosters. Wat doet een gietijzerrooster, wat is het verschil met RVS? Al die dingen, gecombineerde technieken. Ik zal er alvast naar verwijzen, maar het kan zijn dat er nou nog geen i'tje verschijnt. En als je deze video later kijkt, dan zie je nou dus een i'tje verschijnen. Wat ik heel vaak te horen heb gekregen, vroeger als chef voor Big Green Egg, nu in mijn winkel, het Barbecue Paleis, heel erg vaak. Mensen die zeggen, hey, als ik een Big Green Egg heb aangeschaft, moet ik die toch voor de eerste keer langzaam verwarmen, anders dan breekt die en weet ik veel wat voor verhaal ik allemaal hoor. Kwats. Hij mag gewoon van 0 naar 1000 graden, want zo'n apparaat heeft een thermal shock van 1000 graden Celsius. Dus het verschil in temperatuur in een split second. Dus als het ding min 20 is, mag die naar 920 plus in een split second en dan zal er geen barstje inkomen. Kijk, vroeger had je een iets ander vilt op een Big Green Egg zitten. Tegenwoordig is dat ook weer NASA ontwikkeld. High heat filt, dat mag belachelijk hoge temperaturen kan dat aan en het zit hem ook in de lijmlaag. Dus vroeger had je iets ander filt en dan kon het zijn dat de lijmlaag een beetje los zou laten. Hebben we ondertussen helemaal niks geen last meer van en ik heb ook al jarenlang daar geen klachten meer over gehoord. Dus geen enkel probleem mensen. Natuurlijk is het te adviseren om niet meteen naar 1000 graden te gaan de eerste keer, want je wil heel erg veel dingetjes leren. Denk ook bijvoorbeeld aan de backdraft en andere dingetjes, de temperatuur regelen. Dus adviseren is wel altijd een klein beetje rustig beginnen en niet in één keer letterlijk van 0 naar 100. Maar het materiaal kan er tegen mensen, het materiaal kan er tegen. En dan toch nog eventjes een pro-tip, laat ik dit een bonus tip noemen. Ik krijg heel vaak de vraag van, hey, hoe kan dat nou? Ik heb een varkensnek, een procureur, van 3 kilo. Ik ging pulled pork maken. Dat duurde mij de eerste keer 11 uur. Dat duurde mij de tweede keer 11 uur. Dat duurde mij de derde keer 12 uur. De vierde keer 10 uur. Altijd zo'n beetje zo rond die 11 uur grens. En toen in één keer duurde het 19 uur. Ander voorbeeldje. Mensen die bijvoorbeeld mijn appeltaartje hebben gemaakt. 180 graden. Hoe kan dat nou? De eerste keer was hij perfect en de tweede keer was de onderkant en de zijkant helemaal verbrand, ondanks dat hij ook 180 graden had. Ja, dit zijn verhalen die hoor je niet zo heel erg vaak. Dat heeft te maken met warme luchtcirculatie. Toch eventjes uitleggen.
Als jij een muffintje bakt in een oven, hè, er staat op de achterkant van dat pakje muffins, Koopmans bijvoorbeeld, dan staat daar 20 minuten in een oven op 200 graden of 20 minuten in een oven, warme luchtoven van 180 graden. Aha, dus daar zit al een verschil in. Of het duurt wat langer en het gaat bij een warme luchtoven wat sneller. Warme luchtcirculatie, dat gaart een product sneller dan stilstaande lucht en daar zit het grote verschil in. De ene 180 graden is de andere dus niet. Dus hoe meer airflow je hebt van een bepaalde temperatuur, hoe sneller de garing optreedt. Mensen die wel eens in de sauna gaan, die weten precies wat ik bedoel. Stel die sauna die staat op 90 graden en je zit daar lekker, heerlijk, niks aan de hand. Tot er op een gegeven moment zo'n vent opstaat en die begint met zijn handdoek te wapperen. Dan wil je hem wel voor zijn bek slaan natuurlijk. Niet dat het warmer wordt, maar die warme lucht die beweegt en het is niet normaal heet. Zo moet je het een klein beetje zien. Geldt eigenlijk ook voor dat schepje water wat over die kooltjes gaat, of die stenen. Dan wordt de atmosfeer wordt vochtiger. En dat voelt ook in één keer veel en veel heter aan. Dus daarom dat stoom en vocht wat erin zit ook nog eens een keer sneller het product gaart. En dat kan dus een verschil zijn, vooral voor die grote stukken vlees die low en slow moeten. Dat kan uren verschil maken. Warme luchtcirculatie. Met andere woorden, als jij veel kolen gebruikt en je wil een lage temperatuur, dan gloeien die ze nauwelijks. Dan zijn er maar een paar kooltjes die gloeien. Heb je eigenlijk bijna stilstaande lucht. Maar heb je maar een heel klein laagje kooltjes, dan moet je veel meer zuurstof geven, veel meer gloed creëren om aan die bepaalde temperatuur te komen. Dat betekent dus dat je veel meer luchtcirculatie hebt, waardoor je product gewoon sneller gaart, ondanks dat de temperatuur precies hetzelfde is. Dat was mijn pro-tip. Ja, geen gerechtje deze keer dus, hè. Helaas, maar ik hoop toch dat jullie er iets aan hebben gehad. Hopelijk alle beginners. En ja, wellicht ook mensen die al jarenlang zo'n ding hebben. Het zou mooi zijn als ik nog een beetje heb kunnen bijdragen aan wat extra kennis. Ik zeg, tot de volgende keer. Dit soort informatie en nog veel meer leer je allemaal tijdens een van mijn Kamado workshops. Lijkt jou het nou leuk om zo'n workshop mee te maken? Schrijf je dan in, want binnenkort mogen we weer. Ik zet alle informatie hieronder in de omschrijving, waar je naartoe moet mailen, al dat soort dingen. En hoop ik jou een keer te zien op een van mijn workshops. Lijkt me helemaal te gek. Ondertussen kun je nog gaan kijken en genieten van bijvoorbeeld het filmpje van vorige week. Of wat dacht je van deze? En ben je nou nu nog niet geabonneerd? Hier drukken!